Actie voor Wasatch. VVV verhuist. Het is vandaag 21 augustus. Dit is het Pelemaasjournaal. In de voormalige gemeente Meerlo-Wansum is in 2002 gestart met het uitwisselingsproject naar het Poolse Wasatch. Na het uiteenvallen van deze gemeenten zouden Horst aan de Maas en Venray zorg dragen voor de doorgang van het project. In Horst is de geldkraan al een tijdje dicht, maar ook in Venray dreigt nu het stoppen van de subsidie. Iets dat de voorzitter Henk Lomme enorm jammer vindt. Ik heb voorheen gesproken met de burgemeester Joep Haan. En Joep Haan heeft toen aangegeven van er is eigenlijk afgesproken dat de gemeente Horst aan de Maas en Venray samen de dingen over zouden nemen die ook in de gemeente Meerlo-Wansum gedaan werden. De eerste jaren hebben beide gemeentes zich netjes gehouden aan de gemaakte afspraken, maar op dit moment wil Venray niet alleen voor de subsidie opdraaien. Daarom gaat een delegatie van de stichting binnenkort naar het college van Horst. We gaan gewoon actie maken en hopen dat we gewoon dat we ze overkrijgen om nog even een paar jaar geld te geven. Dat we nog een paar jaar kunnen zien en dat even van onze vriendschap te kunnen genieten. Ja, Gwen, hoe vaak ben jij mee geweest? Ik ben 3 keer meegegaan en in die 3 keer vond ik het echt heel leuk en echt geweldig. En ik heb echt heel veel vriendschap opgebouwd. En waarom moet dat blijven bestaan? Omdat sowieso er zijn heel veel kinderen die echt jaren meegaan en die hebben vriendschappen opgebouwd. En het is goed voor je ontwikkeling, je hebt heel goed Engels, goed voor je sociaal gedrag en dit is echt een hele leuke ervaring. Je bouwt daar wel vriendschap op en ik ken die meerderheid al sinds 2011. Toen was ik 12, dus het is allemaal, ja, weet je wel, en dan, ik ben nu 17, dus die 5 jaar tijd ken ik ze wel en zij zijn wel iets voor mij gaan betekenen. En als je dan denkt dat je ze nooit meer terug kan zien, dan is dat best wel hard. Ja, ik vind het echt jammer dat ik gewoon mijn vrienden niet meer daar kan zien en het was echt emotioneel in de bus. Er werden heel veel meiden gingen huilen. En het was echt best wel zielig om te zien. Zeker omdat heel veel kinderen al jaren meedoen. Die zien die vrienden niet meer terug. En dat is gewoon het jammer eraan. En wat hoor je vanuit Wasatch? Denken die er net zo over? Ja, we hebben een Facebook groep aangemaakt. En die denken er steeds zo, die denken er ook zo over. We praten elke dag met hun. Dus nog steeds gezellig, maar het is toch anders omdat je elkaar niet ziet. En je wilt toch nog gewoon daarheen gaan, met elkaar omgaan, voetballen en spelletjes doen. En dat kan niet via een Facebook-app. Het project mag in de ogen van de voorzitter in ieder geval niet verloren gaan. Omdat het voor de kinderen ontzettend belangrijk is dat ze dus bij een andere cultuur terechtkomen. Het is belangrijk dat het laagdrempelig is in verband met dat iedereen moet mee kunnen. Dat is echt een heel belangrijk item. En ja, je leert gigantisch veel. Ze gaan samen met 2 kinderen van Nederland gaan in Polen in een gastgezin. Andersom precies hetzelfde. Ze leren samen problemen op te lossen. Als er een vraag gesteld wordt van Henk, hoe moet ik dit in het Engels vragen? Dan zeg ik, denk er eens goed over na hoe je dat eigenlijk zou kunnen doen. Probeer eens eerst even wat. Zeg eens, wat denk je? En dan daarna komen ze er zelf uit. Ze zijn super trots dat ze het klaargekregen hebben. En dat vergeten ze nooit meer. Dat is het mooie ervan. Op 15 september gaat de stichting naar het Horster gemeentehuis. Tussen 2 eetgelegenheden op het Henseniusplein in zit het VVV-kantoor. Voor even nog, want de medewerkers zijn druk bezig met een verhuizing. Het kantoor bevindt zich in het pand sinds 1999. Nadat 2 jaar geleden de ANWB te kennen gaf niet meer met de VVV-kantoren verder te willen gaan, bleven ze alleen achter in het ruime pand. We hebben gekeken met onze pandeigenaar naar onze mogelijkheden om toch zo lang hier te kunnen blijven. Omdat we straks op termijn naar het nieuwe museum gaan. En voor de tijd voor Brugge konden we dan hier blijven op speciale voorwaarden. En een van die voorwaarden was dus dat mocht er een geïnteresseerde zijn voor dit pand die langere termijn hier wilde huren, dat wij dus alsnog dan moesten gaan verhuizen. Nou, dat is dus gebeurd inmiddels. Dus vandaar onze verhuizing naar de Passage. Ondanks de populariteit van internet heeft de VVV zeker bestaansrecht.
Het blijkt inderdaad dat we nog altijd gelukkig nodig zijn, want we krijgen nog heel veel vragen buiten inderdaad dat alles natuurlijk wel op internet te vinden is. Maar omdat alles op internet te vinden is het zo'n veelvoud aan informatie dat toch mensen bij ons langskomen van goh, wat kunnen we nou hier gaan doen? Want we vinden zoveel dingen op internet, maar wat is nou leuk? Dus komen echt inderdaad voor de tips komen ze juist bij ons terecht. Het tijdelijke pand is wel kleiner dan de ruimte die de VVV aan het plein heeft. Dit is een reden waarom de kledinglijn niet meegaat naar de nieuwe locatie. Wij gaan in de week van 21 tot en met 27 september gaan we gebruiken om de verhuizing te gaan realiseren, om alles in te pakken en daar weer uit te pakken. Dus dan zijn we gesloten helaas, maar vanaf maandag 28 september dan zijn we weer geopend. De nieuwe locatie van de VVV is op de Passage te bezoeken. In 2017 hoopt de VVV de uiteindelijke verhuizing naar het nieuwe Venrays Museum te kunnen maken. Tot zover dit Pelamaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Zaterdagavond om 7 uur is er een eerdere editie van Venray van Toen te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht zakt de temperatuur naar 15 graden. Overdag schijnt de zon flink met een beetje sluierbewolking. Het kwik loopt op tot 28 graden. Zondag wordt het ook zonnig en zo'n 27 graden met in de avond kans op regen en een onweersbui. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.